Drukkerij Dauma uit Dokkum het speciale kaartjes drukt die het meesten naar elkaar tastjoren kennen. Eigenaar Rogier Peters kwam bij het idee. Dat was eigenlijk de week toen we met de coronamaatregelen geconfronteerd werden. Toen zei ik bij u in de drukkerij druk gewoon echt aannemen en ik maak me daar wel bot zwaar gaan horen. En toen later in de week merk ik van er komt eigenlijk wel weer, er komt toch weer beweging in. En ja, wie ik eigenlijk veel minder negatief als in het begin van de week. En toen kwam ik thuis en toen dacht ik van misschien is het eigenlijk wel heel leuk om gewoon iets te bedenken voor oren, zodat je weet dat er echt weer perspectief is, dat het weer beter wordt. En toen had ik de kaartactie aan de etenstafel bedacht. En toen ik het idee hier, toen had ik Vrede ook gelijk onze ontwerpsters van de studio vreden. Van kan je hem van het weekend nadenken over een soort, we nemen het dan de coronakaartjes, kun je er wat voor bedenken. En zijn hier nog heel snel twee hele leuke, of eigenlijk totaal fjouwe leuke ontwerpen maken. En die had ik druk, dus saus gaan. Meesten kunnen kiezen uit verschillende type kaarten. Er zijn twee type kaarten, een zwart-wit kaart en een kleurenkaart. Dat is een zwart-wit kaart kunnen mensen gewoon zelf inkleuren of iets anders mee doen of versieren. En de kleurenkaartjes die kunnen gewoon zo verstuurd worden naar de buren of naar de kennissen daar die gewoon even een kaartje broeken kennen in deze moeilijke tijd. Voor degene die er aan toe zit is dat een mooi gebaar, denk ik. Dat je net alleenig bent. We gaan het zelf kosteloos gaan we de kaartjes maken. We gingen een grote stapel papier krijgen van een oorendrukkerij en die gaan we daar voor broek. Dus daar kunnen we de kosten leeg houden en weer op zich prima te doen om zo'n actie te doen. Maar ze lezen bij de Jumbo, bij de Albert Heijn en bij de Spar in Dokkum. Bij die drie supermarkten. En toen ik zei bellen over het idee van de actie, dat weet wie toen de Vrede Joen, wie is direct heel enthousiast van we doen mij en wij zwaren voor de mensen die kaartjes krijgen. De reacties op deze actie zijn geweldig. Iedereen is heel erg positief op de actie, ze vinden het gewoon heel erg leuk en mensen nemen het graag mee of vregen zelfs van ben er nog kaartjes, want dan kan ik nog even wat bij deze of gene in de bus smieten. Dus we houden even contact en dan zeur ik even of nog wat bij mij te kennen.